Oswald, kom je aan die foto's? Wat wilt u dan weten? Wat je bijvoorbeeld denkt op de Kleine Houtstraat. Bewijs hebben we hier, door jou afgeschoten. Twee dagen nadat ik die foto's heb verstuurd naar het door Doorweg opgegeven adres, kwam er een meisje naar me toe, genaamd Ellie. Zij kwam uit Engeland en zij identificeerde zich met een van die foto's. Dat zou betekenen dat die foto's in twee dagen naar Engeland en weer terug moeten zijn geweest. Ja, precies, dat klopt. En dat vond ik dus ook zo raar. Dus je geeft toe dat de foto's onmogelijk in die tijd hebben kunnen gereisd? Nee, maar Doorweg heeft ze gekregen. Doorweg? Doorweg? Jij met je Doorweg? En wat is die hele Doorweg helemaal niet bestaat? Als je zulke onzinnige dingen gaat vertellen, kunnen we beter helemaal niet meer praten. Onzinnige dingen? We hebben hier een hele stapel met bewijs die tegen u pleit. Wel schoot van Labaren? Ja, zeker. Ik ben zelfs bij hem in huis geweest. Labaren is dood. Hoe komt dat? Hij is doodgeschoten door de Duitsers. Juist, gearresteerd in zijn eigen huis. Net nadat jij er bent geweest. Hoe komt het dat hij wel is gearresteerd en jij niet? Ik heb me losgevonden toen een van de Duitsers mij mee naar buiten nam. Ik heb aan judo gedaan, dus ik smeet hem zo tegen de grond en ik ben toen gevlucht. Uiteindelijk hebben zij mij later ook opgepakt. Zo. En waar kwam jij vandaan die avond? Toen je bij Labaren aankwam. Je hebt het geheugen over die Doorweg, hè? En deze dossier staat helemaal niks over ene Doorweg. En iedereen die volgens jou kon bewijzen dat die Doorweg heeft bestaan, of bestaat, is intussen dood.